Nou, goedemorgen jongens en meisjes. Ik ben Pakke Jaarsma, ik werk bij de AVO. De Nederlandse kanon is heel belangrijk, want daarin staan alle belangrijke onderwerpen van de Nederlandse geschiedenis. Dat zei dus, nou, eigenlijk is het ook heel goed dat elke provincie zijn eigen belangrijke onderwerpen op een rij zet. De website heet 11en30.nu. Excusez-moi. Goedemorgen. Goedemorgen, kinderen. Is dit het weeshuis? Mijn naam is Maria Louise van Hessen-Kassel. Beter bekend als Marijke Meu. Of Marijke Mooi op zijn Fries. Dat betekent zoiets als tante Marijke. Kijk, de Franeker, die is verjaagd en onder een schuurhand zich op Gosling gaat. Oh, kijk nou, dat ben ik! Ja, ik ben met stomheid geslagen. Friesland had een grote rol spelen in het ontstaan van het koninklijke huis van Oranje-Nassau. Een paar eeuwen waarom hier weer in Friesland het vaste huis Nassau.